Het programma dat de rover naar een bepaalde coördinaat laat rijden is niet zo heel moeilijk. Het is onderdeel van les 6 van 10 minutes of code. Je begint dus zoals altijd met de define coördinatenrover, dus dit programma noemt coördinatenrover. Dus als je een nieuw programma begint en je geeft in coördinatenrover, komt deze tekst er automatisch op. Program komt er ook automatisch op. Altijd als je wil werken met de rover zal het eerste commando zijn send connect rv. En dan begint eigenlijk het echte programma, het eigenlijke programma dat naar de coördinaten zal rijden. Het eerste wat er gedaan wordt is request x coördinaat x. Dus je gaat in een variabele, in een geheugen x, de coördinaat opslaan die je vraagt. Dus je doet een request aan de gebruiker om in te tikken. En je geeft de gebruiker een formulier met de tekst x-coördinaat. Hetzelfde doe je dan voor de y-coördinaat. En dan geef je de tekst weer druk op enter. En als dan de gebruiker op enter duwt, dan gaat het programma verder. Wat doet het programma dan? Die zendt de rv, dus die zegt rij tegen de rover, rij naar xy. En eval x zorgt ervoor dat de x-coördinaat die jij hier ingetikt heeft, als argument meegenomen wordt. En eval y zorgt ervoor dat de y-coördinaat als argument meegenomen wordt. Waardoor dat dus de rover specifiek naar dat punt zal rijden. Nu, het is handig als de rover ook nog terugkeert. Dus je doet wait 5, zodat hij daar 5 eenheden zal stilstaan. En na die 5 eenheden stil te staan, zeg je rijd send, dus zend als commando, rv rover, rover gaat naar 00, dus rover gaat terug naar de oorsprong. Nu als je hem enkel terug naar de oorsprong laat rijden, dan zal hij misschien in de verkeerde richting staan. Dus je zegt nog send rv to angle, dus rover naar de hoek, 0. Dus dat wil zeggen dat hij zich zal terugrichten, zodat hij met de range sensor naar rechts staat. En dan is het programma gedaan. Dus het programma stuurt eigenlijk de rover naar de coördinaat in het Cartesiaanse asstelsel dat je zelf wil. En zorgt ervoor dat dan de rover terug naar de oorsprong komt. Hierdoor kunnen dus de leerlingen het coördinatenstelsel leren. Als ook welke hoek er moet gemaakt worden om naar een bepaalde coördinaat te gaan. En een bepaalde afstand die moet gereden worden om naar dit coördinaat te gaan. Dus eigenlijk ga je eigenlijk met de leerlingen over van het Cartesiaanse naar het polaire stelsel, waarbij je dat je enkel een hoek en een afstand nodig hebt. Of ga je met de leerlingen gebruik maken van de verschillende wetten die je kan gebruiken, waaronder de wet van de rechthoekige driehoek, om ervoor te zorgen dat je de x, y en de z, de x, y-waarde berekent door middel van de rechthoekige driehoek. Dus de stelling van Pythagoras, a kwadraat plus b kwadraat is c kwadraat, en uit dat kan je dan c halen. En met de sinus en cosinus regels kan je dan eigenlijk ook nog de hoek alfa bepalen. Ziezo, dat was het voorbeeld van hoe je met een eenvoudig programma dus de Cartesiaanse het Cartesiaanse coördinatenstelsel kan aanleren en gebruiken.